Op Aruba is Paul van der Sloot overleden, de vader van Joram. Hij bezweek tijdens het tennissen aan een hartaanval. De 57-jarige van der Sloot was tijdens de verdwijning van Natalie Holloway rechter in opleiding op Aruba. Na de verdwijning van Holloway zat Paul van der Sloot enkele dagen vast, omdat hij het politieonderzoek zou hebben gehinderd. Van der Sloot. Well, Nancy, apparently he was playing tennis just last night. As far as we know, no previous health problems, no other conditions that we are aware of. He apparently had a heart attack, collapsed on the tennis courts. Emergency personnel were not able to revive him. Joining me right now from Meridian, Mississippi is Dave Holloway. This is Natalie's father. Dave, it's great to talk to you again. Good evening, Nancy. What's your reaction to the news that Daddy Vandersloot is dead, collapsing on a resort's tennis court? You know, I really didn't have any initial reaction, Nancy, other than the fact that, you know, it's two sides of it. You know, you've got a feel for some of the innocent people that he has affected, you know, it's certainly his immediate family, but a bunch of the other people on the island, as well as us. And, you know, secondly, now that he's not controlling the police investigation, leniency towards what the judges write, and then his own son, you know, maybe there's a hope that someone will talk. Ja, Paul van der Sloot is inderdaad gisteravond overleden rond de uur of 9. Hij was aan het tennissen met een vriend en hij zakte in elkaar plat. Paul van der Sloot, de vader van Joram, is overleden. Hij kreeg een hartstilstand tijdens een partijtje tennis op Aruba. Paul van der Sloot werd landelijk bekend nadat zijn zoon Joram in opspraak kwam door de verdwijning van Natalie Holloway. De 57-jarige van der Sloot woonde al 20 jaar op Aruba, waar hij een advocatenkantoor had. There's news tonight out of Aruba involving the Natalie Holloway case. As you know, the Alabama teenager vanished on May 30th, 2005, while in Aruba on a high school trip. The chief suspect in the case is Joram Vandersloot. Well, yesterday, Joram's father, Paulus Vandersloot, suddenly and unexpectedly died. Paulus was a huge part of this case. Joins by phone in Aruba is Julia Renfro, editor-in-chief of Aruba Today. Good evening, Julia, and tell me what happened with Paulus. Good evening, Greta. It was very shocking for the Vandersloot family and the entire community of Aruba. Paul was playing tennis yesterday at Tierra del Sol, and he collapsed, and the ambulance was unfortunately unable to resuscitate him. Does the prosecutor say that he expects that someday this case will be solved? Absolutely. Julia, thank you. Nice to talk to you. Dames en heren, goedenavond. Met het plotselinge overlijden van Paul van der Sloot gisteravond op Aruba blijven veel vragen in de Natalie Holloway-zaak waarschijnlijk voor altijd onbeantwoord. De vader van Joram speelde een opmerkelijke rol in de zaak rond de verdwijning van de Amerikaanse studenten. Hij was zelfs enige tijd medeverdachte in de geruchtmakende verdwijningszaak. Neemt Paul van der Sloot echt grote geheimen mee in zijn graf? Margie Fix. Hij werd bekende Nederlander tegen wil en dank. Paul van der Sloot. Vader van Joram, die nog altijd in verband wordt gebracht met de verdwijning van de Amerikaanse Natalie Holloway. Goede bekende van de familie van der Sloot is documentairemaakster René Gielen. Die woont op Curaçao. Ze sprak de moeder van Joram vanochtend. Deze vrouw is in shock. Het is gewoon verschrikkelijk wat deze mensen de afgelopen jaren allemaal al hebben mogen meemaken. En nu dit. Weet u hoe het met Joram van der Sloot is? Die jongens zijn uiteraard op de hoogte gebracht. Maar ik ga verder niet in op dit soort privé aangelegenheden. Dat vind ik niet netjes op dit moment. Het is natuurlijk heel treurig als iemand zo jong overlijdt op 57-jarige leeftijd. Dat is een verlies. Maar ik vind het ook een verlies voor het onderzoek naar de verdwijning van Natalie Holloway. Want ik heb de persoonlijke overtuiging dat Paul van der Sloot daar meer van wist. Ik denk dat hij zijn zoon behulpzaam is geweest die fatale nacht. En dat hij weet wat er is gebeurd. En ja, helaas kan hij daar nu niet meer over verklaren. Misdaadverslaggever Peter R. de Vries. Hier aan tafel met de ouders van Joram van der Sloot 2 jaar geleden bij Pauw en Witteman. Het interview met de verborgen camera waarin van der Sloot vertelt dat hij betrokken is bij de verdwijning van het lichaam van Holloway moet dan nog komen. Stel, Joram had tegen u gezegd, moet je horen pap, ik heb iets verschrikkelijks gedaan. Mm-hmm. Wat zou u dan gedaan hebben? Ik zou samen met hem naar de officier van justitie zijn gegaan. Ja. En was u het daarmee eens? Was ik het helemaal... Hij is gebombardeerd tot schuldigen, terwijl er niets bewezen is.
Toch blijft De Vries overtuigd van zijn gevoel over de nu overleden Paul van der Sloot. Onder meer omdat Joran ook voor zijn verborgen camera vertelde dat zijn vader een mobieltje voor hem meesmokkelde de gevangenis in. Mijn vader is dan ook zo dom, dan koopt hij de telefoon en dan zet hij er geen fucking bel toch op. Ik had ergens toch nog wel een klein beetje de stille hoop dat die vader misschien ooit door een soort van gewetenswroeging iets zou loslaten, iets zou vertellen, misschien wat zou opbiechten. En die kans is nu verkeken. Heb je Nathalie vermoord? Nee, tuurlijk niet. Paul van der Sloot, de vader van Joran, is op Aruba overleden aan een hartaanval. Hij is 57 jaar geworden. Joran is nog steeds hoofdverdacht in de geruchtmakende vermissing van Nathalie Holloway in 2005. Paul van der Sloot, hier op archiefbeeld, zakte gisteravond 21:45 lokale tijd op de tennisbaan in elkaar en overleed korte tijd later in het ziekenhuis. The pursuit for answers in the disappearance of U.S. teenager Nathalie Holloway may have hit a roadblock. The father of the only remaining suspect in Holloway's disappearance has died. 57-year-old Paul van der Sloot died of a heart attack Wednesday after playing tennis. Van der Sloot's son, Joran, has been declared the only suspect in Holloway's case, but so far no charges have been filed. Ed Donahue, The Associated Press. Het onderzoek tegen Joran loopt nog steeds. Het onderzoek loopt nog steeds. Ik heb er niet helemaal zicht op welke punten men nu nog aan het onderzoeken is. Maar ik zou zelf zeggen van het is bijna niet te verkopen om er geen proces van te maken. Dan laat je iemand die een klinkklare bekentenis heeft gedaan wel heel makkelijk wegkomen. Schokkend nieuws dan vanmorgen. De vader van Joran van der Sloot plotseling overleden. Bram. Ja. Nou, het is een bekende man geworden, hè, door de affaire met zijn zoon. Dat zal duidelijk zijn. Hij is een jurist van beroep. Hij was een rechter in opleiding op Aruba. Heb je hem ooit meegemaakt? Ik heb hem nooit meegemaakt. Nee, ik zat meer op Curaçao geweest wat dat betreft. En is er onwel zijn geworden tijdens een partijtje tennis. Man is overleden. 57 jaar. Die heeft natuurlijk heel veel ellende meegemaakt, denk ik, met zijn zoon. En hoeverre daar een verband mee is, weet ik niet. Ik ben geen arts, maar ik sluit dat niet uit. Maar we hebben nog wat beelden daarvan. Ik heb het gevoel dat vader van der Sloot meer wist van de zaak. Dat hij door Joran is gewaarschuwd, te hulp is geroepen. En dat hij sindsdien samen met Joran alles heeft gedaan om het geheim toe te dekken. En dat is misschien begrijpelijk dat een vader dat voor zijn zoon doet. Maar ja, het is wel, vind ik, menselijk verwijtbaar. Zeker naar de nabestaanden van Nathalie Holloway toe. Wat een spreker, ongelooflijk. Ja, zeker. Wat denk jij? Heeft die man meer geweten van het hele verhaal, Joran? Ik moet dat vanuit de zijlijn bekijken. Maar ik heb wel de indruk, als je ziet wat er gebeurt, is er een keer is er een doorzoeking gedaan bij hem thuis, bij de vader thuis, bij de ouders. En op dat moment waren er hoge justitiële ambtenaren al daar thuis. Dus die zat wel, laat ik zeggen, dicht bij de bron. Er is ook wel sprake van geweest dat hij een tijd lang verdachte is geweest in die zaak. Dat hij zijn zoon zou hebben geholpen. Dat het lijkt misschien zou zijn. Ja, omdat hij jurist was, hè? Dus hij zou weten hoe je met bewijsmaterialen, met verklaringen om zou moeten voorbeeld, gaan. Bijvoorbeeld, ja. Ik weet het natuurlijk niet. Maar ik kan me voorstellen dat als je de ellende over je heen krijgt, zoals die man toch heeft gehad, of die nou wel die zoon heeft geholpen of niet, dat weten we natuurlijk niet. Het gaat je natuurlijk niet in je koude kleren zitten, want hij was zijn baan kwijt, zijn aanzien was hij kwijt. En op een gegeven moment moet je ook nog constateren dat die zaak gewoon nog loopt. Hè. Die is nog lopende. En de man woonde daar nog op dat eiland. Zijn zoon is intussen wel weg. Ik heb begrepen dat hij in Thailand zit. Maar mag hij gewoon rijden? Mag Joran naar het afscheid van zijn vader toe als zo'n zaak nog loopt? Ja, dat zou hij wel mogen, denk ik. Want volgens mij ligt er niet een verzoek om hem te arresteren of zo. Die zaak loopt nog. Is niet geseponeerd. Is ook nog niet een dagvaarding. Hè. Dus hij loopt nog. Hij kan naar het afscheid van zijn vader gaan. Ik zou me kunnen voorstellen dat die vader er wat van geweten heeft. Het is een vader en je kunt je afvragen, moet een vader zijn zoon helpen? En daar zal iedere vader anders over denken. Ja, volgens mij doe je dat nooit goed, toch? Nee, dat doe je als je te veel.